Dit is het strand dat zuidwest neemt wordt, vlakbij Hollem. Zo'n zakt die wel vaker in de zee. Want die is in de geul 25 meter diep en het gaat heel steil naar onderen. Tel daarbij de stroming op, tel daarbij de golfslag op die we regelmatig gewoon uit. De laatste tijd, we hadden de wien gewoon. En al die factoren bij elkaar, die hadden nou verzorgen dat een heel stuk stroom, als het ware gewoon zo weg geworden is van wetter, van rijnwetter, dat het gewoon onderuit zakken is en gewoon in die diepe vaargel te lonen is. Rijkswaterstaat is verantwoordelijk voor het kustbeheer. Zodat op dit plak een heel soort meetings en houdt het goed in de gaten. De joert laten we toch een eiland bedrijf de zaak in kaart brengen en die vergelijken we met de vorige metings die we hebben. En dan zullen we zien wat het effect is. Maar we verwachten op dit moment geen rare conclusie, om zo maar te zeggen. Het strand herstelt hem zelfs, doordat zo'n de ontstiene gaten weer opvult.